Wie lang was al een schrijven, chef? Bijna nu mijn vakantie, joh. Ja, ietsje langer. Maar mijn vakantie ongeveer een jaar. En, ja, dat is misschien een hele gekke vraag en veel gesteld. Hoe hult ze dat die inspiratie vandaan? Is het een reflectie op je eigen gezin of toch wel niet? Het thema is de tijd, hè. Dus alles gaat vlotter. Als ouder gaat ze last krijgen van de tijd. Dus er zal wel iets van zichzelf ook in zitten, denk ik. En is dat dan alleen de tijd? Maar liggen ze een tipje van de sluier? Ja, over de tijd en dat we vlot leven en dat we heel veel doen. En dat we zelf wel eens af en toe nu het evenement hebben. En dus dat we op de bank zijn samen. En als ze dan door eens over nadenken, over wat voor een thema moest het waren. We hadden een paar opdrachten vanuit de revue-commissie. Van het moet over me verzitterd gaan. Het vorige was algemeen, waar veel verzonnen werk bij. En toen denken ze de tijd, oké, wat is leuk in de stad? Verjaargetijden, Vivaldi. En wat passen verjaargetijden, passen ook grote feesten in. En dan zelf het teruggebracht naar een gekke familie die dat allerlei metmaakt. Zo wie voor zoveel van die families inzetterd hebben. En is het lastig schrijven met de vrouw als regisseuse? Nee, top. Helemaal niet, want die bemoeit zich dan met die leest dat pas als het klaar is. Uiteraard hebben we daar wel een aantal hebben we het dan wel eens over eten of zo. Van dat idee of dat kantje het erop. Of je vindt je dat of vult ze dat uit voor. Maar in basis hebben we daar afspraken. Net zo goed wie ik niet met de regie. Meer gewoon bemoeien als het klaar is. Wat zijn de do's en don'ts voor een regisseuse? De do's en don'ts, zo, dat hebben ze van nagedacht. Weet ik niet. Ik vind dat alles mag en alles moet. En iedereen weet vanaf het begin wat mijn doelstelling is en wat ik wil. En daar ben ik vrij duidelijk in. En alles mag. En er zijn ook dingen die niet mogen, maar dat krijgen ze er wat tijdens het repeteren. Het is absoluut verplicht om de telefoon op zak te zetten. Als ze de telefoon aan hebben staan en die gaat onder de repetitie toevallig rinkelen of zoomen of bellen of kloppen of ik fluiten of ik weet niet wat. Eén keer krijg ze een waarschuwing. Tweede keer op pech. Dus wat is een goede eigenschap van een regisseuse? Het frikt zijn een regisseuse. Luisteren. En een slechte? Ongeduld. En wat moeten de toneelspelers zich metnemen als ze met de regisseuse in contact komen? Op die komen natuurlijk, dat hebben we in de eerste aflevering gezien. En de tekst kennen, zich voorbereiden. Ik merk echt wel als ze naar de repetitie komen en hebben ze tekstbogenwerk niet in die hand gehad. Dat merk ik. Dan ben ze niet voorbereid. Dus ik zet me 100% in. En dat verwacht ik ook van mijn spelers. 100%. Of mensen met rond draaien of kijk gewoon nog even zoppen. De titel Op het Tijd, wat geeft dat voor u persoonlijk? Voornamelijk voor het vlot voorbijgaan van het leven. En daar komt ze schoon dingen tegen, minder schoon dingen tegen. En ja, dat probeer je dat wil voor heel graag met deze revue te zien, hoe snel dat het die eigenlijk gaat. En persoonlijk vind ik dat het soms heel erg vlot gaat. Maar je moest erin durven te schakelen. Je moest het durven van dit. Bam! Ook dat. Snap je? De kind niet constant zo zien. Dus je moest erin durven te schakelen op het moment dat ze zegt, mam, alles dat blijft. Ja. Wat komt er allemaal bij kijken bij het schrijven en dan ook in de uitvoering daarbij? Ja, veel papier, veel pennen, veel eenzaamheid. Vooral eenzaamheid. Vakantieperiodes, dat zie je aan het strand liggen en ik met een laptop aan de tafel zit. Onzekerheid, omdat ze, is het wel gaat? Op een gegeven moment ben ze heel erg enthousiast en de laatste, de 3e keer denk ze, jeetje, is dit nog wel leuk? Daarvoor is het altijd belangrijk als ze dan op een gegeven moment, zoals de vorige keer dat ik had, als ze zo'n eerste lesrepetitie hoort, dat ze eens klanken hoort en vallen die grapjes goed en zitten die gezinnen goed. Daarom is het heel fijn om met Nicole te werken. Want we hebben gewoon een regisseur-schrijver-relatie in die projecten. Daar was ze professioneel genoeg voor. Dat ze dan dat we het open hebben gelaten van. We hebben ook regisseurs gehad die doen het boek dan toe en zeggen: oké, is klaar? Ja, prima, dan ga ik ermee aan de slag.
En we hebben nog dekker erover dat er dingen bijgesteld moeten worden. Of dat een ding te traag is. Of dat er nu zo een leedje moet komen. Terwijl we dat leedje 2 bladzijden van tevoren bedacht hebben. Nee, dat klopt dan niet. Dus dat is eigenlijk ook de rij. Omdat ik zei van, we zijn nu bijna een jaar bezig in de meivakantie. Van, dat we hem nog een keer helemaal gaan reshuffelen. En we hebben hem daar een keer doorgespit. Iedereen heeft hem eens gespeeld, dat weten we ook. Maar ik zal goed aan de spelers als ze langs de kant zitten. Ja, dat zijn net lui, hè? Die lachen toch ook. Hè? Dus het zijn wel referenties waar ze van oké, dat zit goed of dat zit niet goed. En dan hem nog een keer nu wederom in die meivakantie. Gewoon hem, nee, daar schrijven helemaal niet, maar wel nog eens links en rechts gaat troeten of gaat bijmaken. En kan ze eens één ding aangeven wat er droed is gegaan? Dat is een compleet circus uitgegaan, letterlijk en figuurlijk. Jammer. Ja, heel jammer. En dat zit ergens nog wel in de kop, omdat we dat wel heel graag wouden doen. Maar het bleek eigenlijk bij die eerste lesrepetitie al en dat er te veel materiaal lag. En de kans denk ik nu in deze fase beter ook tegen spelers zeggen dat er dingen uit zijn, als dat ze tot november is repeteren en de komst dan in de show betrachten dat het te lang is. Ik bedoel, dat is ook al eens geweest en dat moesten we net hebben. En in deze tijd, op het tijd willen de lui zappen, hè? Die willen vlot en er moest niet meer de lui tot 11:15 of 10:30 in een zaal laten zitten met een revue. Dat werkt voor geen meter. Hij moet gewoon om 11:15 uit zijn en dan iedereen dan zegt, oh, is het afgelopen dat hij voor mij nog mag doorgaan. Dat is beter als dat ze pien in de voet hebben en zeggen het hebben, haha, klaar. De Big Band Beeg, wie speciaal is dat die erbij zijn hoor? Fantastisch. Dat is zo'n geweldige band. Een goede dirigent hebben die ervoor. Allemaal enthousiaste jongens die er ook vol voor gaan. Ja, die zijn gewoon super. Echt zo goed. Professioneel. Dat zijn bijna geen amateurs meer, die mannen. En nogmaals, zeker de dirigent Alex, daar hebben we nog al een aantal jaren in de klik met. En ja, dat kent je woord plat lezen, dus dat moet we letterlijk de revue vertalen. Maar met dat ze hem zo ook vertalen, komen bij dat ook de muzikale pleitjes in de kop drijven en begint hij te schrijven en met te denken. En ja, dat is wel heel erg leuk. En als Sinterklaas binnenkomt, dan struikelt er over de bult, niet over de pepernoot. Oh, sorry, Lu, ik leed me even gewoon. Was het moeilijk om de rollen te verdelen onder de lui? Hoe ze die zo in de kop zitten? Ik heb voor een aantal rollen audities gedaan. De lui wat rode draad spelen. En daar heb ik best wel een tijdje over zitten te dubben van, nou, wij gaan niet op elke plaats zitten. Omdat het, ja goed, ze hebben allemaal hun eigen kwaliteiten en de een past dan net, gaat beter in als de ander. En toen, ja, dan gaan ze vervolgens kijken van wie zitten de lefty bij elkaar. Past de zoon bij die vader enzovoort enzovoort. En de rest van de rollen zit ik nog immer te puzzelen, want ineens hield immers op omdat het hem te druk is, door allerlei omstandigheden. Ja, dan komen er weer een aantal rollen vrij en dan moesten we weer gaan zuiken. En ja, dus daar blijft zwaar mee bezig. Nou, in principe zijn er geen audities meer. Ik heb altijd alle spelers gezegd, als ze immers kent, die of bij die toneelclub zit, of waarvan ze weet hij dan eens eerder zo gaat gedaan. En dat is vrij, die heeft er interesse in, vraag hem dan. Want ik ken inderdaad nog best een deel figuranten gebruiken. En vooral mannen. Niet wie, maar het waren een aantal heel grote scènes waar voor veel lui bij nodig hebben. Maar zelfs voor een figurant, hè, ik bedoel, het verspelen zelf ook al heel goed jaar ook op andere plaatsen. Vind je via de revue, maar ook vanuit de revuecommissie altijd dat het wel een beetje, klinkt misschien arrogant of zo, maar het is een beetje wel eens een beetje Champions League voetballen. Dus steeds voor ongeveer 12 uitverkochte showburgen, dat wil het wel gaat zeggen, met een professioneel decor, met een professionele griem, pruiken, dikke band in de bühne, live gezongen. Ja, nummer allemaal op. Dat is niet met alle respect zomaar een productie die verdoen. Hè. Ze kost ook heel veel geld. En dat door zelfs met respect, hè, want een figurant is voor ons net zo belangrijk als een toneelspeler. Want zo'n figurant kent ze niks. Kijk, geen ganse harmonie of een fit peloton uitbeelden als ik geleid ben. Dus voor hebben ze die nodig. Maar ze moeten wel al eens op zijn minst in een productie hebben metgedaan. Dus de eerste zegt, oh, dat liep me gewoon leuk en hebben ze alles op het toneel gestangen. Nee, helaas. Daar heeft het ook geen tijd voor om de basisbegrippen van toneel te gaan leren. Daar is dit te groot voor. Daar moeten we al een stukje ervaring in zetten. Dus jullie zou ook zich kunnen aanmelden als ze dit hebben gezien. Kan ik ze dan nog echt doorverbinden?
Zoek maar op Facebook, dan wens je ons wel. Nou, kijk maar op de revue-site. Of op de Dus er revue-site. staan mogelijkheden wie ze tot haar komt. Het is gewoon een leuk team. Het is niet zozeer alleen de spelers, maar of ze nu de Wil en Antje pakt voor de pruiken, of Sas met de griem, of wie is het van de kleier? Linda die de kleier ontwerpen, die nu en een jong het daar zelf pakken maken. En zo wordt die familie immer groter. Ja, dat is het leuke eraan. De jongens van het geluid die ingevlogen werden. Hè, dat deed normaal Rob de Nijs mixen en dan pak zich gewoon vrij voor de revue te doen, omdat hij dat chic vindt. Ja, en dan hebben ze een fantastisch leeg op hele grote festivals. En dan komt hij dan nog het leeg hier stellen dat hij denkt van ja, dat bijeen, zeg ik, maak het zo'n unieke productie. Dat bijeen maakt het ook het geld, maar dat bijeen moet ook de trigger zijn om 12 keer in deze tijd een show te voeren. Er zit er een greutje op zee. Maakt het ook. Op die